Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dit is de Summer Edition van het Extra Journaal. We hebben voor u het belangrijkste nieuws op een rijtje gezet. Mijn naam is Kim Hendriksen en ik vervang Oscar deze maand. We beginnen met het nieuws dat de regering moet ingrijpen om verhoging van het stroomtarief te voorkomen. Aqualectra heeft de regering om hulp gevraagd omdat het niet kan rekenen op de gasturbines op het Isla-terrein die nu onder Global Oil vallen en sindsdien te duur zijn geworden. Zonder deze extra stroomcapaciteit moet Aqualectra tijdens warme en windstille perioden schakelen, waardoor wijken om beurten 2 uur zonder stroom komen te zitten. Global Oil heeft aangegeven dat levering van stroom per 1 augustus niet mogelijk is. En dat is een probleem, want in de windstille maanden kan de energievoorziening van de windmolens niet constant worden gegarandeerd. Gebrek aan materiaal belemmert de Landsrecherche, de politie en het OM. De Raad voor de Rechtshandhaving heeft een onderzoek uitgevoerd naar de confiscatie van illegale voordelen op Curaçao. In dit onderzoek werd gekeken hoe de wet en regelgeving omtrent deze confiscaties is vastgelegd en uitgevoerd door het Openbaar Ministerie, Korpspolitie Curaçao, Landsrecherche Curaçao en het Recherche Samenwerkingsteam. Hoewel de wetgeving duidelijk is en voldoende instrumenten biedt, kampen de organisaties met gebrek aan personeel, materiële en financiële middelen. De minister van Justitie heeft aangegeven dat er plannen zijn voor extra werving en financiële middelen van 2023 tot 2026 om deze tekorten aan te pakken. De Raad van Rechtshandhaving benadrukt het belang van voldoende middelen voor een effectieve bestrijding van criminele winst. En vandaag is het de Internationale Dag tegen de Mensenhandel. Het thema van dit jaar is: laat geen enkel kind achter in de strijd tegen mensenhandel. Volgens de Verenigde Naties is wereldwijd 1 op de 3 slachtoffers van mensenhandel een kind. En de meerderheid van deze kinderen zijn meisjes. Volgens de minister van Justitie Shelton Hato worden kinderen op allerlei manieren slachtoffer van mensenhandel, inclusief gedwongen arbeid, gedwongen criminaliteit en seksuele uitbuiting. Hij doet een oproep om meer aan preventie te doen. Maar ook moeten de daders vaak worden vervolgd. Om dit thema bespreekbaar te maken worden er vandaag borden op de luchthaven onthuld. Op deze borden staat informatie over mensenhandel en wat je moet doen bij vermoedens van mensenhandel. Op de stranden van Grote en Kleine Klip zijn Portugese oorlogsschepen gespot. Strandbezoekers moeten alert zijn op deze beruchte en gevreesde kwal. Enkele strandgasten zijn in contact gekomen met een Portugees oorlogsschip en liepen verwondingen op. Sommigen zijn zelfs in het ziekenhuis beland. Mensen die de stranden bezoeken wordt geadviseerd om extra voorzichtig te zijn. De waarschuwing geldt voor alle stranden aan de zuidkust, dus van Bandabao tot Bandariba. En dan sportnieuws. Jean-Julien Royer is door op de Olympische Spelen. De Curaçaose Jean-Julien Royer en zijn partner Robin Haase zijn begonnen aan hun deelname aan het mannendubbelspel op de Olympische Spelen in Parijs. Het duo dat Nederland vertegenwoordigt nam het op tegen Thomas Etcheverry en Mariano Navone uit Argentinië. Royer en Haase behaalden de overwinning in 2 sets, beide met een score van 7-6. En met deze overwinning gaan ze door naar de 8e finales van het mannendubbelspel, waar ze het zullen opnemen tegen het Amerikaanse duo Taylor Fritz en Tommy Paul. En dan gaan we even door naar een korte break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao.
Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender. Tauro. En dan zijn we bij u terug met internationaal nieuws. We beginnen vandaag in Venezuela. Vluchtelingenorganisaties zijn bang dat er een nieuwe stroom vluchtelingen op gang komt uit Venezuela na de uitslag van de presidentsverkiezingen. Vluchtelingenorganisaties houden rekening met een nieuwe stroom vluchtelingen uit Venezuela die hun land uitvluchten nadat de huidige president Nicolás Maduro tot winnaar van de verkiezingen is uitgeroepen. Dat schrijft dossier Koningsrijksrelaties. Maduro zou 51% van de stemmen hebben gekregen. De uitslag is in strijd met de onafhankelijke peilingen. Voor de verkiezingen ging men er al van uit dat er zou worden gefraudeerd om Maduro te laten winnen. Veel Venezolanen die hun land zijn ontvlucht dromen van een terugkeer. Nu wordt er juist rekening gehouden met een nieuwe migratiegolf. De afgelopen jaren hebben zo'n 30.000 Venezolanen zich alleen al geprobeerd of gevestigd op Aruba of Curaçao. Waarschuwing voor mogelijke tropische storm op Sint Maarten. Het hoofd van de brandweer en coördinator van het calamiteitenbureau Clive Richardson roept de inwoners van Sint Maarten op om alert te blijven en het weerbericht te volgen vanwege een weersysteem dat richting de Cariben beweegt en mogelijk de storm Debbie kan worden. Volgens het meteorologische bureau van Sint Maarten zijn de omstandigheden gunstig voor de ontwikkeling van deze storm, met een kans van 50% dat het intensiever wordt. Inwoners wordt aangeraden hun noodpakketten met onder andere voedsel en water voor minimaal 7 dagen gereed te maken en waarschuwingcodes te volgen. En dat was het weer voor vandaag. Wij zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Tot dan!